Hallo. Hallo. Welkom bij Dit is geen podcast. De podcast met Bill. Die eigenlijk ook stiekem niet helemaal wel een podcast is. Ik ben Uzaya. Ik ben Joel. Toch? Ja. En er zit weer een stoel tussen ons in. Dus we gaan kijken wie daar vandaag zit. Oh. Hallo. Ho ho. Echte filmman. Hallo. Hoi. Hallo. Hallo. Wie ben jij? Ik ben Jeroen. Jeroen Stultiens. En ik ben gevraagd door jullie om hier lekker met jullie te kunnen babbelen. Ik ken jou nog van vroeger. Ik ken je ook wel van vroeger. Ja, dat is lang geleden hè. Meester Jeroen. Meester Jeroen, ja. Die titel had je van mij. Ja. Meester En nu naast me zit, zie je me nog steeds zo? Of denk je van, nou, Ik voel nog steeds wel die meester Jeroen. toch wel. Ja. Voel jij dat ook? Voel jij ook Ik de voel me wel geïntimideerd. Ja. Ja, ik hoop niet dat de kinderen dat ook zo ervaren. Dan krijg ik de ouders op. Jeroen, ik heb meester Jeroen. Ja, mama, ik wil helemaal niet naar school. Ik ben bang voor meester Jeroen. Nee, volgens mij was je echt wel één. Als je meester Jeroen had, dan had je het goed voor elkaar. Zeg. Ben jij de Meescase van de Ik weet Montessori? het niet. Nee, dat is Ja, nee. ben je bijgeconfirmed? Nou, weet je, daar ligt ook wel meteen een valkuil. Want kinderen denken dan, meester Jeroen is altijd gezellig of zo, altijd leuk. Maar Ja. ik ben ook gewoon ook streng. Ik ben ook gewoon boos soms op kinderen. Ja. Zo? Echt. Zo, deze man is meestig en boos. Wat? Tim Hofman. Ja, maar net zo'n groot voorhoofd. Ik schrik er altijd van als ik op foto's kijk. Dan denk ik, oh ja, leuk. En dan kijk ik hem terug en dan... Jeroen maakte de boze rip-off, #beledigd. Ja, nee, maar leuk om hier te mogen zijn. Ja. Jongens. Als tweede gast, maar Ja. liefst. De want agenda's die- kwamen wel weer. Ja, want jij had hier misschien niet gezeten, want je zit een beetje... Spannende tijden, ja. Ja. Zeker. En misschien tegen de tijd dat deze podcast uitkomt, dan is het zover. Dan Ja, volgende week komt hij uit, dus... Kindje Jezus ook. Het kindje Jezus ook! Nee, weet ik, nee. Ja, nee, we krijgen een zoontje. Ja. Ja. En ik en Hoe- Lot, maar wanneer Lot krijgt is- een broertje. Dus Wanneer is uitgerekend? 31 december, oud en nieuw. Oh, Dus oh. het kan ook nu tijdens deze podcast kan het gebeuren dat ik daar ineens een telefoontje krijg. En dan moet ik... Het kan. Het wordt met z'n tweetjes. Ja, dat zou kunnen. Het zou kunnen. Ja, nee. Maar we zitten dus eigenlijk in weerstand, maar voor jullie. Wij zitten nu letterlijk... Waar zitten we? Nou, in Hollywood als het Oh, wauw, Hollywood. Greenscreen. Kijk, daar zijn de letters. Ja. Oh, je gaat het ook echt erachter. Ja, tuurlijk. Zeker. Echt Oh, heel veel en succes Tom ook daar, ja. Cruise. Wat? Ja, dat we heel ongemakkelijk een bepaalde kant op kijken en dat daar dan dat daar ineens Gandalf tussen ons in staat of zo. Wow, Gandalf. Ja. Reactie. Dus, maar goed, en nu ben ik hier toch. Ik vond het gezellig want we hebben elkaar ook laatst nog gezien voor de zomervakantie. Ja. Ja. Volgens mij de eerste week van de zomervakantie hebben we nog samen een film opgenomen. Ja, dat was wel nog net zo. Dat was in de zomervakantie. In de zomervakantie, en toen zijn ze de hele zomervakantie en toffe filmpjes van jullie. Ja, van en die zijn online. best lekker. Die zijn Dat zijn- ook flink bekeken. Ja, Hier is één van die filmpjes. Is dit de muziekles? ja. Nee, ja, Kinderrechten Filmfestival. Ja, dus jullie zijn eigenlijk klein volwassenen, dus ik weet niet, jij bent inmiddels geen kind Ik ben meer. adolescent. volgens Ja, mij. maar jij bent wel nog, wat dat betreft, val jij ben dan nog, onder de kinderrechten. Fucking child. Ja. Dus jij valt er nog onder, ja. Dus jij mag, Jij mag kan een nog blauwe de boekje- kindertelefoon bellen. Dat zou, ja. Nou, dat zou mogen. Die moet ik bellen nu. De adolescententelefoon. Nou, je kunt mij bellen. Zo maak je altijd wel. Ja. Ja. Dus trouwens, ik zit dus met de ding, alsof ik een of andere... Ja, jongens, we zijn nog steeds best wel amateurs. Ja. ik weet niet, als ik... Ja, We willen eigenlijk moet ook wel een keer weg. echt Jeroen zijn kin is eigenlijk gewoon te dik. Nou, nee, ik heb hem gewoon niet goed gescoord. Hij had hem hier en we hoorden hem gewoon niet. En toen had hij hem zo en nu hoorden we hem perfect. Mijn ademsappel zat in de weg, waarschijnlijk. Dus, maar we hebben ook deze prachtige mutjes op aangeleverd. Ja, dat is rond kerst, toch? Dat het Morgen is het kerstavond als hij uitkomt. 23e. 23e. Er wordt kindjes Jezus weer geboren en zo. En de kerstman komt langs en cadeautjes en die dingen allemaal. En ja, vieren jullie kerst? gourmetten en... jawel. Allebei? Ja, doen jullie ook? Ik vier... Ja, mijn ouders zijn Nou, ja. gescheiden. Ik vier het bij mijn moeder meer dan bij mijn vader. Ja, oké. Ja. Maar we doen wel altijd eten. En dan Sinterklaas dan bij de ene... Sinterklaas dat- ook bij mijn vader. En kerst maar Ja. meer bij mijn moeder. Ja. Ja. Vier jij kerst?
Of doen jullie Sinterklaas? Nee, mijn broer woont in Duitsland en ik heb 2 broers. En die anderen, dus, die hebben allemaal kinderen. En het is eigenlijk rond de kerst gewoon bij elkaar. Ergens centraal. En dat noemen we dan Sinterkerst. Maar hoe ouder de kinderen worden, hoe meer we dus moeten nadenken hoe we het gaan noemen. Want, Ja, Dus en met familie en zo. Sinterkerst, dat was gisteren nog. Sinterkerst. Ja, was Sinterkerst, Ik was de Sinterkerstman. Ja, Daar hebben we nu een foto van. Hier is die foto. Een foto van de Sinterkerst. Hier is er nog een. En daar en hier. Oh, dit wordt echt heel pijnlijk. een soort combi van... Nou, ik was je taak? luister. Mijn vader die werkt met mensen met niet aangeboren hersenletsel. Dus dat wil zeggen, mensen die gedurende hun leven een ongeluk gehad hebben of een hersenbloeding gehad hebben, waardoor ze nu Mag dus ik ook langskomen? beperkt zijn. Nou, jij hebt natuurlijk ook een ongeluk gehad. Ik heb een ongeluk. Ja, je hebt een ongeluk gehad. Daar, Mag ik ook een keer langskomen? Jij mag zeker een keer langskomen, maar dan mag je als vrijwilliger komen helpen. Wat? Ik ben ook getraumatiseerd. Ja, maar getraumatiseerd is iets anders dan een handicap. Oh, Maar oké. hebben ze jou herkend? Of kennen ze jou zo? Ik was er de hele dag al. Dus Gewoon ik was als je zegt? opeens gewoon weg. En toen opeens kwam ik terug met een baard. Dus de meesten herkenden me wel, een paar duurden het heel even. Ja. Maar dat doen we elk jaar. Niet dat ik elk jaar de Sinterkerstman ben, maar dat is Brain Act heet het. En elke 2e of 3e zaterdag van de maand of zo, dan komen die samen met z'n allen. En dan gaan ze naar Efteling of dan gaan ze Brain Olympics. Dus allemaal vragen. En dan nu tegenwoordig regelt hij ook allemaal BN'ers die vragen stellen. Oh, vet. Dus Steven Kazan en zo, die hebben allemaal vragen voor hem gesteld. Leuk, man. Dat is wel Wauw. gaaf. En dus gisteren was Sinterkerst en dat is de laatste van het jaar. Ja. En dan pakken ze dus eigenlijk Sinterklaas en kerst samen en dan eten ze samen gezellig. En komt de Sinterkerstman langs Oh. en die gaat iedereen eigenlijk persoonlijk langs met een praatje. Dat is tof. En Ja. heb je ook een podcast met de Sinterkerstman kunnen maken? Of? Nee, ja, ik wou hem nog achterna rennen, maar hij was al weg. Ja, leuk. Leuk. Dus, We wouden eigenlijk een podcast maken met Sinterklaas, Ja, daar is ook nog... maar dat is een beetje door de vloer gevallen. Ja, Misschien volgend jaar, jongens. Misschien volgend jaar. was Ja. Bram op de vlucht. Of nee, Bram van de Vlucht was het vroeger. Nee. Ken je die nog? Ja, Bram, die heb ik nog net meegemaakt. Ja. Nog Ja, 1 of dat 2 is jaar. voor mij de echte... Ik zou het niet weten eigenlijk. Nu is het die gast van de marathon. Ja, niet alleen de gasten weet- wat, ja. maar ook Kees Vlodder heeft hij gespeeld. Kees Voller, ja. Ja. Ja, joh. Ik wil Huub Stapel ook een keer. Ja, van Sint. Ja. Ja. Ja, niet alleen van Sint. Nee, Die heeft ook een Voller gespeeld. Ook, ja, Johnny. Johnny. Ja, iconische rol als Johnny. Ja, Johnny. Maar sowieso, want ze willen misschien de serie wel terug gaan brengen, hoorde ik laatst. De serie ook Vlodder, want ik hoorde ook dat ze Amsterdam 2... Amsterdam 2, ja. Dick Maas. Heb je Amsterdam 2, of heb je Amsterdam gezien? Ja, tuurlijk. Ja, nee, ja, goed. Ja, het is wel leuk. Het is wel echt een slasherfilm op Nederland. Het is wel echt een slasherfilm, maar Nederlands is slechter kan niet. Ja, nee. De plot, het is echt zo van, er is zo hard geprobeerd om plot twist te maken. Nee, ja. Nee, dat klopt wel. Dat klopt wel, maar toch moet je even de tijd Het zien. is wel een beetje gewoon een cult classic. Het is, ja. Heb jij hem gezien? Amsterdam, door de grachten van Amsterdam. Het is een horrorfilm en dat is een scuba diver. En die Ja. maakt de hele tijd geluiden. En dan zijn mensen van, oh, wat is dat geluid? En dan lopen ze naar de gracht en dan zeggen ze van, En yo. in scène 1 die op Tini Borsato, zeg maar de inmiddels extra Marco Borsato, die ligt er op een luchtbedje in de Amsterdamse grachten. En dan gaat zo'n mes door dat ding heen. Nederlandse film. Nederlands. Ja, maar je hebt ook een horrorfilm van Sinterklaas. Sint. Sint. Is dat ook gewoon Nederlands? Ja. Ja. Ja, ik heb er wel van gehoord, maar ja, die schijnt wel goed te zijn. Of juist niet, ik weet niet meer. Ja, maar ken je Zombibi toevallig? Daar heb je het laatst over gehad. Dat schijnt ook echt vreselijk te zijn. Halina Rijn, heeft die Weet ik geregisseerd? niet. Dat is een Nederlandse zombiefilm. Ja, nee, Als je Shaun of the Dead kent, Ja, die ken ik wel. dan is Zombibi dat in het Nederlands vertaald. Oké, maar werkt dat dan? Want ik vind, Nee, want ik wil het zeggen, werkt niet heel goed. De VFX zijn gemaakt op een PlayStation 1. dat zal niet veel betekenen. Nee, maar het leuke is dus, ik heb Zombibi leren kennen omdat een docent van mij heeft erin gefigureerd. Als zombie. Als zombie. Ja, Dus je ziet gedurende de film een zombie met een blauwe bodywarmer rondlopen. Oh. En die wordt aan het eind van de film opgeblazen. En dat is gewoon mijn docent. Wow. vet. Die heeft zelfs nog de regisseur aangesproken. Omdat het zo slecht is. Omdat die regisseur was van, oh ja, maar nu gaan we de zombies dit laten doen. En hij zei van, ja, maar dat is wat zombies nooit zouden doen. Ja. Zoiets zouden ze nooit doen. En dat hebben ze Ja, dus je ook moet wel aangepast in de film. Ja. Je moet wel een beetje snappen wat Ja. zombies doen. Ja. Ja. En eigenlijk vind ik ook, vroeger deden zombies niet veel, maar dat maakte ze juist zo angstaanjagend, toch? Ja,
Toen Ik waren heb ze wel gewoon te lief. ergens gelezen ooit dat als er echt een zombie-apocalypse zou uitbreken, dat die ongeveer een week zou duren. Voordat we er... Nee, voordat die gewoon voorbij is. Oh, dus dat duurt niet Omdat zo lang. door de droogte van de aarde, dat ze die zo gewoon zouden uitdrogen en niks meer zouden kunnen. Maar wij zijn er dan nog. Daar zijn Oh, oké. laat maar komen toch? Dan zie ik ze wel komen. Ja, en dan ren ik ze er wel uit. Dan, Ik heb als ze die oude... de eerste aflevering van The Walking Dead gekeken, toen die nog niet zo heel lang uit was. Daarna heb ik nooit meer The Walking Dead durven kijken. Het was op een gegeven moment dat hij in die auto zich verstopt. Zoiets, Ja. en dat hij dan... Dat was- Ging hij zich heb helemaal alleen- onder vlees, ging hij zich helemaal onder bloed, ging hij zich... Dat was ook goed aflevering 1, hè? Ja. Ik zat daar als fucking 12-jarige Hosea. Oké. Ja, nee, dat is Ik heb echt nachtmerries gehad van die eerste aflevering. Dus als jij dan... Hè, ik ben nu 37. Dus als jij terugkijkt, als jij die leeftijd voor mij hebt... En dan is dat jouw moment dat jij denkt... Nou, dat was echt... Toen heb ik in mijn broek gepoept van angst. Bij die scène, zeg maar, bijvoorbeeld. Ja, wel ongeveer. Ja. Maar ja, sowieso, ik in films. Ik heb denk ik nog nooit een film van 18 gekeken terwijl ik echt 18 was. Maar inmiddels durf je het wel? Ik heb ondertussen de eerste 2 seizoenen gekeken, maar ik, Oké. ik vind het er gewoon niet zo Maar over überhaupt aan. horrorfilms? Steeds meer. Oké. Vroeger was ik heel erg bang voor dat schrikmoment. Ja, Ja, die voel ik. Ja, Oh, weet vreselijk. je, dat wel, maar ik vind wel dat tegenwoordig is het een soort van trucje op zich om dat te doen. Waardoor uiteindelijk de... Ik had laatst een hele goede Ja. horror. Talk to Me heette die volgens mij. En dat is een Australische film en dat gaat over een of andere hand. Een soort beeld van een hand. En als je die dan een hand gaf en een bepaald ritueel deed, dan kreeg je visioenen en shit. En dat gaf dan een hele goede high. Oké. En, Handig. en uiteindelijk blijkt het dus, want dan kwam er iemand voor je zitten, een lijk. En uiteindelijk blijkt het dus dat als je doodgaat terwijl je onder de zeg maar, dingen bent van die hand, dan word je zo'n lijk. Dus daar zat best wel een dikke plot twist in. Oh, oké. Dus hij was best gaaf. Oké, talk to me. Talk Oké. to me, ja. Talk to me. Kijk. Talk to me. Al uit in de... Volgens mij is hij al uit de bioscoop. Oké. Ja. Ik heb hem illegaal. Maar houden jullie van... ik hou wel van sfeervolle horrorfilms. Natuurlijk, vroeger heb ik de iconische horrorfilms ook gekeken. Zoals It, uiteraard. Dat is wat ik net zei. Maar wel de oude. Ja, die oude. Echt die 1979 met Tim Curry. Ja, met Tim Curry. Ja, Hij die heeft al, dan... nee. Waar hij nog verslagen wordt met een katapult. Ja, met zijn zilveren steen in zijn hersenen. Ik ben dan meer van die psychologische horrorfilms, denk ik dan. Bijvoorbeeld, hoe heet het nou? Oxygen vond ik een goeie. Maar hebben jullie de... Wat ik... Nee, niet die OG's inderdaad. Ik Maar bedoel de dinges, de House of... The Fall of House Usher. Die staat nou op Netflix. En dat is eigenlijk een beetje een geestenfilm, maar niet van dat je de spoken ziet, maar dat, ja, een beetje die barst van de sfeer. ik weet, Ja. Er gaan ook mensen dood. Het is even goed bloederig, het is even goed akelig. Maar die broeit van de sfeer. Ik mis tegenwoordig in heel veel horrorfilms dat er sfeer in zit. Ja. Dat je, dan denk je, oh ja, dan ben je al denken, oh ja, die gaat dadelijk dood. Die krijgt een bowlingbal op zijn hoofd en dan krijgt hij een speer in zijn nek. De zwarte guy gaat altijd als eerste dood. Dat soort dingen, ja, dat soort dingen. Dus die clichés. Mensen kunnen niet rennen, want ze struikelen over ieder ding wat Ja. er niet ligt. ja. Maar dat wil ik echt een keer maken. Ik wil echt een keer een horrorfilm maken waar dat gewoon allemaal... Alles gewoon ander. Waar je denkt van, oh, daar ligt een tag op de weg. Daar gaat ze over struikelen, want ze kijkt achter zich en dat ze dan gewoon zo net zo overheen springt. In principe deed de film Scream, deed dat wel. Scream, ja. Alle clichés van horrorfilms. Maar Ja. wat vind je dan van de spoofs? Een scary movie. Maar je kan ook wel geluid, als je hoort dat die muziek zo opbouwt. Ja, en dat er dan gewoon niks gebeurt. Ja, dat Maar stel dat bij een spokentocht, ik ga beter op een spokentocht waar niet te veel schrikeffecten en mensen met kettingzagen zitten, maar waar vooral heel veel sfeer is, De ambiance. waar net niks gebeurt. Ja. Dat je denkt, nu komt het en dan komt het niet. Maar is dat dan niet een teleurstelling? Nee, Want je zit nog steeds nee, want met je een zit nog steeds met die... Je hebt in Venray heb je zo'n oud kasteel liggen. Ik weet niet of je weet waar ik het over heb. Is dat oude casino niet? Of, Nee, oud echt een casino. kasteel is dat. Maar- En dat staat er echt al honderden jaren. Dat doen ze dus ook in spokentocht heel vaak. En daar gebeurde ook niet heel veel. Maar daardoor juist, omdat je de hele tijd... Dat is echt een doolhof van binnen. Hè? Dus je Ja. moet hoekjes om en bochten om. En juist omdat ze het en met licht en alles zo eng hadden aangekleed... waren die paar schrikmomenten juist nog erger. Zeg maar. Ja, precies. Ja. Maar jij, sorry, ik onderbrak je. Je Ja. had nog een vraag volgens mij. Had ik een vraag? Ja, je had een vraag. Ik heb alleen maar vragen. Nou, dan kom met je volgende vraag. Nee, inderdaad, ik snap dat wel, maar ik ben dan... Qua films ben ik dan meer van die psychologische film. Dat vind ik ook wel heel interessant. Midsommar bijvoorbeeld. Dus ook, Ja. ik wist bijvoorbeeld, toen ik aan begon met film, ik wist niet dat het een horrorfilm was.
Nee. Ik heb niet gekeken naar de beschrijving. Ik heb hem gewoon aangeklikt. Ik denk, ik zie wel. Totdat die fans te pletter Ja, viel op, die scène. Heb jij hem gezien? Nou, je houdt ervan of je vindt hem heel slecht. Oké. Maar dat is echt een film die gaat echt onder je huid zitten. Ja, Heb je de- En die speelt zich niet in het donker af. Die is gewoon echt Het is gewoon echt een heel licht. vrolijke kleur. Vrolijk, iedereen danst. En Het met is een feesten secte-setting. Zo. Ja, een hele vrolijke Heb setting, je maar... de horrorfilm van de Foo Fighters gezien? Studio 666. Nee, maar de Foo Fighters niet. Maar is dat ook met Jack Black dan? Of zoals Tenacious D? Nee, dat is The Pick of Destiny. Ah ja, klopt ja. Nee, die heb ik niet gezien. Nee, Studio 666. Nou, echt, het is sowieso geschreven door Dave Grohl. Ja. Maar het gaat er dus om dat de Foo Fighters een huis hebben gevonden om een nieuw album te schrijven. Alleen er is een vorige band is daar dood gegaan. Die hebben zichzelf daar opgehangen en de geest van die band die spookt daar nog rond. En die kruipt op een gegeven moment in Dave Grohl en die moet dan een of ander satanisch nummer afmaken. En dus Dave Grohl wordt ook met de minuut gekker, zeg maar. En op een gegeven moment Taylor Hawkins wordt onthoofd door een symbool. Dus die krijgt zeg maar zo zijn symbool in zijn hoofd. Echt? Oké. En het zijn echt wax figures, zeg maar gewoon. En hoe lang is het geleden dat die film is? 2022 volgens mij. Oh, dat is nog niet zo lang geleden. Dat is, oké. En kan die Die een staat beetje... op Amazon volgens mij. Oké, die... Maar dat is een scène, daar hebben we dus volgens mij is dat een van de rhythm-gitaristen en een of andere zweefchick hebben zeg maar seks en dan worden ze gewoon doormidden gezaagd door Dave Grohl die onder dat bed ligt met een kettingzaag. Maar hoe zijn de CGI's dan? Ja, dat zijn gewoon poppen. Ze hebben echt letterlijk gewoon een pagina uit zeg maar 1980 gescheurd. En toch is ook daar niks mis mee, toch? Nee, maar het is zo fout gedaan dat het echt... Het is geen enge film, zeg maar. Nee, maar soms is het ook goed. Dan heb je echt zo'n cultfilm dus eigenlijk. Ja. Gewoon, dat is volgens mij, daar kun je ook op... Als regisseur je op instellen van, nou, dit wordt een cultfilm. Ja. Want sommigen nemen zichzelf zo serieus dat het daardoor gewoon ook niet oké is, zeg maar. Ja, de allerslechtste... Wat is de allerslechtste horrorfilm die je dit jaar hebt gezien? Die ik heb gezien... Oh, goeie Of vraag. film in general, allerslechtste film. Ja, ik heb 1 keer ooit een film gezien. Combat Shock. Ja, die lag ook echt in zo'n DVD-grabbelbak bij de Free Record Shop voor 1 euro of zo. En de titel zei, het ging over een of andere Vietnam-strijder die dan terugkwam van de Vietnamoorlog. En die dan nog kampte met zijn traumatische stress en alles erop en eraan. En daarna ging hij allemaal bizarre dingen doen. Want iedere keer als hij een flashback kreeg naar vroeger, ging die mensen vermoorden. Maar dan ook echt met dat hele slechte effect. Maar dat was ook echt een film. Dat was gewoon niet prettig om naar te kijken. Op het einde deed hij ook een baby in de oven. En dan kwam er een misvormd. Ja, dat was echt ziek. Heel ziek. Ik weet ook niet waarom ik het überhaupt heb afgekeken. Ja. Maar Combat Shock, nee, ga hem niet kijken. Dat is echt schokkend. En misschien ook... Is die een beetje... Ken je Birdemic? Nee. Oké, dat is echt een meme op... dat is dus een film en die is gewoon echt volgens mij gemaakt op €15 budget. En Daar is niks mis mee trouwens. Nee, maar dat is wel- Birdemic... ja. Ik wil je eigenlijk gewoon de trailer laten zien van Birdemic. Nou ben ik gewoon... We nemen even een Even commercial break. Birdemic. Dat is Birdemic. Slecht. Oké. Oh, zou je eens even een trailer laten zien? Maar dat is, Nou, dat is wel echt heel slecht. Heel slecht. Maar de tweede slechtste film... Niet dat ik Birdemic dit jaar heb gekeken overigens. Maar de tweede slechtste film... of de slechtste film die ik dit jaar heb gezien heet The Black Demon. Is dat met Ethan Hawke? Is dat met dat masker? Nee. Oké. Nou, Het is een haaienfilm. een haaienfilm. Alleen, er zit misschien 1,5 minuut haai in. Daar hebben we het over gehad in de BIOS-aflevering. In de BIOS-aflevering, ja. Ja, dat je ja van, hé, waar blijft de haai eigenlijk? Het is een... Haaien. Ja, maar de haai is sowieso ook PlayStation 1. Maar het is zo... Het is echt... Ja, je ziet misschien 5 shots van zijn staart. 2 shots van zijn middenrif. En dan 1 shot van zijn kop als hij de hoofdpersoon al weet, zeg maar. En toen was het budget op, denk ik ook. Ja, nee, maar het gaat dus over een of andere oil rig in the middle of nowhere. En die hebben een of andere demon wakker gemaakt omdat ze in de zeevloer aan het boren zijn. En dan wordt er een familie gewoon opgegeten en shit. En op een gegeven moment weet die familie van die hoofdpersoon die opgevreten is dus te ontsnappen. En dan is er zo'n bootje waar dus alle 15 mensen in zitten. En
dat bootje, dat wordt naar onder getrokken. En die film heeft volgens mij gewoon 2 sterren op Amazon, maar er wordt nu al een deel 2 gemaakt. Is dat hetzelfde, dat ronde bootjes als de piranha's van de Efteling, dat die zo door zo'n slechte CGI-high naar beneden wordt? Ja. Is dat? Zoiets. Volgens mij, daar heb je ook zo'n YouTube-video's van 10 worst dead scenes in movie history of zoiets. Ja. Ik had een vraag voor je. Doen jullie ook films raten? Ik heb wel Dus op Letterboxd. zo'n app dan, als je film hebt gezien, dan geef je... Hey, Tenet. Hoeveel sterren heb jij Tenet Inmiddels niet gegeven? meer. Tenet, waar staat die? Daar in het hoekje. Ja, zeker. 3 sterren van Oké. de 5. ik zou die zelf, voor een Nolan film zou ik hem zelfs 2 sterren van de 5 geven. En als film... Dat moest je niet tegen hem zeggen. ik vind het de minste Nolan film. Tenet is legit echt een van mijn favoriete Echt waar? films. Oké, ja. Maar ik heb hem wel maar 1 keer gezien. En misschien ging ik er met een bepaalde verwachting heen. Ik Dat heb ook wel hem eens. echt 4-5 keer gezien. Misschien dat ik hem bij een tweede keer kijken beter ga vinden. Want ik vond Maar dat Robert... had jij ook, toch? Dat jij hem na de tweede keer... Na de tweede keer vond ik hem beter. Ik had Robert Pattinson vond ik vet trouwens. Die vond ik Ja. wel heel goed. Maar ik weet het niet. Soms, dat heb ik ook met die laatste films van Martin Scorsese. The Wolf, nee niet die. The Killer of the Wallflower Moon. Ja, Killer of the... Of the Flower Moon of zoiets. Ja, ik weet ook niet meer. Ja, nou, in ieder geval, lange film. Heb ik echt geen moeite mee. Maar ergens had ik hoge verwachtingen en dan word je altijd Ja. teleurgesteld. Zo. Ja, ik vond hem gewoon erg goed, omdat het plot is op zich wel oké. Van Tenet heb je dan. Van Tenet. Ja. Want alles wordt eigenlijk wel rechtgezet, zeg maar. Ja. En je ziet inderdaad dingen gebeuren, zoals... want op een gegeven moment gaan ze dus naar die laatste vechtplaats toe, zeg maar. En Bij dat vliegveld? bij Stalsk 12. Oh ja. En daar worden ze op een gegeven moment uit dat gat getrokken met die auto. Maar een paar scènes terug komt er een helikopter aangevlogen en dan zie je hoe dat, zeg maar, in achterstevoren gebeurt. Ja. Dus wel, hij heeft wel nagedacht over die dingen, hoe dat gebeurt. Misschien had ik daar het meeste moeite mee. Of ja, en ik wil nou geen ruzie met jou. Nee. Maar misschien had ik daar wel het meeste moeite mee dat super vet was. Dat achterstevoren. Dat echt volledig klopte, maar dat het voor mij dan ook was. Of zo. Ik vond die bad guy, die weet ik, Kenneth Branagh. ja, die vond ik iets over de top met zijn Russisch accent of zoiets. En ergens leidt, dat is ook een dingetje. Hè. Soms is de film heel goed, maar dan leidt iets mij af. Dan ga ik maar de hele film aan En het dan ga je storen. daar aan aangereden. En dan gaat mijn film beleven. Ik vond Kenneth Branagh overigens wel een goede slechterik. Ja. Hij, qua motief en shit, was van ja, weet je, ik ga dood, dus dan gaat de rest van de wereld ook maar gewoon dood. Ja, dat was inderdaad ook wel heel... Dat was inderdaad best wel dik, inderdaad, dat stukje inderdaad. En ik vind het ook heel ziek hoe uiteindelijk de plot twist erin komt van hé, maar het is de toekomst eigenlijk. Het zijn de mensen in de toekomst die zoiets hebben van ja, maar als wij onszelf daar opblazen, kunnen wij de aarde niet verder kapot maken. Een beetje Terminator-idee, alleen dan Ja. op een grotere schaal Op eigenlijk. grotere schaal, ja. Ja. En dan die nieuwe van Christopher Oppenheimer. Die vond ik goed. Ja, die vond ik ook heel goed. Ja, die was tof. Ik hoor van heel veel mensen tegenovergestelde Wat hoor je dan? dat ze hem niet goed vonden. dat is het tegenovergestelde van goed, ja. Maar heel veel mensen vonden hem... Ja, die hadden meer, weet ik veel, die hadden een documentaire verwacht. Maar ja, dan zit je bij Christopher Nolan Had toch een echt... documentaire bij Christopher Nolan. Nee, Dat gaat niet. Wat ik wel het en toch hele... denk ik dat hij goede documentaire zou kunnen maken. Dat zeker, dat denk ik ook. Dat denk ik wel, ja. Wat ik bij Christopher Nolan, want de dingen, er was een aankondiging voor Oppenheimer. In bioscopen in Amerika en daar stond een soort teller. En die was zo af aan het tellen. En iedereen dacht naar de release date van de film. Ja. Alleen hij kwam uit op 21 augustus, maar toen liep hij op 6 augustus af. Dus iedereen was van, hé, maar what the fuck happened op 6 augustus? En dat is dus toen de Trinity-test daadwerkelijk gebeurde. Ja. Zo ja. Nee, die trailer was ook heel erg goed, ja. Ja. Nee, zeker. Nou, weet je, überhaupt kan ik, of ik een film nou, net zoals Tenet, dus ik zei, ik vond hem wat minder, maar ik kan Christopher Nolan als regisseur ontzettend waarderen, want hij probeert wel film opnieuw uit te vinden. En ik stoor me enorm aan de 12 in de dozijnfilms die continu maar uitkomen, die het grote publiek schijnbaar aanspreken, maar waarvan ik soms denk van... en nogmaals, sorry Fast and the Furious liefhebbers. Fuck the Fast and the Furious. Maar dat ze de ruimte gaan met die auto's. Dus ik stop met maken van die films waar iedereen heen gaat. De eerste 2 waren leuk, 3 was oké. En daarna was het gewoon zo van, oké, let's fucking milk this cash cow. Ja, dat wel. Ja. Dat gemelk. En ik snap het wel, want het levert geld op. Het levert heel Dus veel ik snap geld ook wel op. waarom je het doet. Maar het is wel zonde. Vin Diesel en Dwayne The Rock Johnson hebben dus ook gewoon letterlijk in een contract staan dat ze niet mogen verliezen.
Nee, klopt ja. Er zijn Überhaupt niet in mensen- films. Die hebben coördinatoren die gewoon bijhouden van... oh ja, nee, maar die slag mag hij niet doen, want dan lijkt het alsof hij verloren heeft. Ja, toch heeft Vin Diesel een keer verloren in een film, hè? Saving Private Ryan. Ja, klopt. Maar volgens mij geldt dat meer alleen voor de Furious films. Oké, ja, dat hij gevechten niet mag verliezen. Ja, hij mag niet neergeslagen worden. Er moet altijd een uitweg zijn. Dat staat Ja. echt gewoon letterlijk in zijn contract. Ja, over de top, ik kan er wel... Ik vind het wel eigenlijk wat hebben dat gewoon film helemaal slecht afloopt. Met gewoon Ik ga daar goed op. Ik ga daar heel goed op. Maar heel raar concept nou. ook hè, een maar- slecht einde. Even een raar concept. Jullie zijn hè, jonge gasten, jullie hebben tijd, nog denk ik, of meer tijd. Ik vind niet dat ik helemaal geen tijd meer heb, maar ik bedoel, hè, met een kind erbij en op een gegeven moment je werk en het dagelijks leven. Ja. Ik kijk minder vaak films. En dan heb ik zoiets van, dan erg ik me des te meer aan een film die dan tegenvalt. Terwijl ik Ja. jullie leeftijd had, dan keek ik heel veel films en dan accepteer je een keer dat er een mindere film bij zit. En nu heb ik zoiets van, dat vond ik echt zonde van mijn tijd. Ik heb dat nu ook wel, want Ja. ik heb nu echt wel gewoon veel te doen. Dus ik kijk ook veel minder films. Maar als ik dan een film of een serie kijk, dan heb ik ook wel echt zo van... shit, dat is echt zonde. Want dat, Ja. Ja. Maar ik heb dan ook alweer iets dat je dan, dan heeft een serie 20.000 seizoenen. Dat jij denkt waarom, maar goed. En dan begin je eraan. En als je er dan mee stopt omdat je het niet meer goed vindt, voelt het toch onaf. En dan heb je een soort van onderliggende druk van ik moet het ooit nog een keer afkijken, anders kan ik niet. Ja. dat is ik met Doctor Who. Wie? Nee, Dr. Who. Nee, grapje. Nee. Ja, sorry, slecht woord. Dat is oké. Ja, nee, ja, soms. Ja. Sta ik ook onbekend, dus. Knip. Ja, nee, nou, mijn moeder zegt altijd, ja, Jeroen maakt altijd veel te veel woordgrapjes. Zegt je moeder dat? Ja, Jeroen die de hele Wij, dag- joh. Waarom zegt jouw moeder dat dan? Want, ja, ik snap de relatie wel omdat ik jouw zus in de klas heb gehad en zo, maar... Ik denk misschien met zo'n Montessori-dag of zo, dat het daar dan... Oudergesprekken. Die was gewoon een comedian. Ja, Joël, die gaat niet over hoor. Woordgrappen, ja, het is een ziekte. Maar welke, Wietselzucht heet dat trouwens. bij welke groep heb jij gezeten met Jeroen? Ik heb... Jij zat bij een andere mee. Heb jij nooit bij Jeroen Ja, gezeten? maar jij bent- Wat doe jij? Nee, je zat in de bovenbouw. Ik denk ook in de bovenbouw les gaf, ja. Maar Jeroen ken je altijd van de klasse naast. Die hoorde je altijd. Was altijd best wel... Nou, ik kan het misschien wel zo vertellen. Ik zat Nu komt in de klas van meester Ron. Die wil ik ook een keer in de podcast. Ron. Die staat Meester op het Ron. lijstje. Ja, die staat ook letterlijk op het lijstje, meester Ron, ja. Nee, daar heb ik dus in de klas. En bij meester Ron was het altijd doodstil. Want Ron staat voor rust, orde en netheid. Dus het was altijd doodstil in die klas. Ja, maar dat is wel structuur. Ik ook waardeer het wel wat hij doet, hoor. Hij was altijd, als je even niks te doen had, nou, hij zorgde ervoor dat je wel wat te doen had. Want het is Montessori-onderwijs. Misschien, je hebt, iedereen doet hetzelfde. Montessori, iedereen doet zijn eigen dingen eigenlijk. Ja. Een beetje agora, maar dan voor basisschoolverder. Voor jongere kinderen. Ja, dus, Ja. nee, maar bij Ron was het eigenlijk... Ik hoor altijd van bij Ron, ja, wij zijn lekker aan het tekenen en dit aan het doen. En ja, wij dachten, wow, dat is wel luxe hoor. Bij ons... Nou, en toch, als je kijkt naar tekenopdrachten bij meester Ja, komen ze wel meestal allemaal af, niet. bij mij niet. Omdat ze, nee, maar echt, soms ben ik wel jaloers over een bepaalde structuur die die biedt. En Waren ze bijvoorbeeld bij jouw video's aan het maken? Ja, en dat is nou precies die valkuil waar ik het over had. Dat mensen denken, oh ja, bij meester Jeroen mag je alles. Nee, bij mij mag je ook niet alles. Als je die fout heb ik wel eens een keer gemaakt dat je inderdaad ga maar filmen. Ja. Dan had de hele... Mijn zusje rommel dat heeft last van. leren editen bij hem in de klas. Ja. Dat was gewoon een keer een Dus we kunnen praktisch gezien jouw zusje inhuren voor de podcast. Romy bij deze... Romy kan video's editen als het goed is. Als het goed is kan zij De editen. shorts worden nu gemaakt door Romy. Ik heb meer vertrouwen in de jonge generatie. Laten we broertje Maxime niet vergeten. Maxime kan er ook. Ja, Die is ook Jongen, jouw hele familie kan... Ja. Nee, mijn moeder moet je echt geen computer... Hoe gaat die aan? Het Hoe doe je de kleine- grappige is dus, mijn vader is er nu heel geïnteresseerd in, doordat ik het zoveel aan het doen ben. Want mijn is ook vader leuk. maakt sowieso veel foto's, maar we hebben een tijd geleden op Bospop hebben we een bandje moeten fotograferen en filmen. Ja. En toen was ik zo van, ja, wil je voor mij ook een paar filmpjes maken? Want ik sta op het podium, jij staat in de pit. Ja. En dan zie je ook wel tijdens die filmpjes hoe je zo echt zo het object probeert te volgen en zo aan het spelen is met die zoom. En daar ben ik wel nee, gewoon maar- trots op. hoor. Ja, maar vooral dat je, want ik denk dat is een beetje wat de laatste jaren is gebeurd. Hè. We hebben allemaal telefoons waar er ook ineens een camera is en iedereen fotografeert en filmt bij het leven, maar niemand kijkt er terug omdat het gewoon heel slecht is. Ja. Gewoon, ik film maar alles. En ik denk dat mensen zich nu tegenwoordig weer steeds bewuster worden van hetgene wat je dan filmt.
dat dan ook misschien iets gaat betekenen. Woorden, ja. En dan Dat niet je per se- nadenkt over Ja, maar ook gewoon als je bijvoorbeeld zo'n revue van groep 8 of zo. Dat ik nu nog af en toe een ouder krijg van 8 jaar geleden die zegt: heb jij die nog? Want wij zijn hem kwijt. Deze wil ik dan nog een keer opvragen. Nee, Dat is mijn revuefilm. Ja, nou dan gaan we eens even. Je was in het corona. Misschien kunnen we dat ook nog even toelichten. Revue bij als je naar einde bent van groep 8, je gaat naar de middelbare. Ja. Maar nee, dat was ook toen ook voor het eerst dat je dat gedaan. Of je had altijd wel al iets met film gedaan. wel filmpjes. Normaal en was het live. inderdaad een eindmusical. Ja. En tussendoor ook Maar filmpjes. zat jij in het coronajaar trouwens? Ik was ja, het dat was eerste wel balen. coronajaar, Want ja. toen kreeg ik input van 1000 en dat werkte gewoon niet zo. Ja, dan moest je vanuit thuis Ja, dat was het. doen. Ja, maar Toen zei je van ja, kon. Dat maak was wel echt zonde. Ja, dat was wel. Ja. Nee, en toen hebben we dus een film gemaakt. Ben jij in corona van groep 8 naar de Ja. middelbare gegaan? Ja. Ja. Wow, what the fuck. Ik Nee, ben zijn in ook veel corona mensen. van vierde MAVO naar Ja, wij MBO schreven veel gegaan. te veel, jongen. Wow. Ja, Ik heb in corona mijn eerste kindje gekregen. Nou, hè, dan toen mooie tijd. dus een, Jeroen heeft niet stilgezet. nee, dat was heel leuk inderdaad. En je mag wel echt. Sorry. Dat had ook. mag jij mag dat. Dat had ook wel iets van nieuwe helden, dus je mocht ook wel echt die dingen zelf verzinnen en zo. En Jeroen maakte er wel iets van. Ja, maar dat is wel. Die jij toen ook een tijd geleden hebt doorgestuurd? Nee, dat was de kerstfilm. Dat was de kerst. Ja, alsjeblieft, laat daar een klein stukje van mij zien. Hoe Ja. 5 jaar geleden alweer. Ja. Leuk om te regisseren. Ik weet niet of ik die nog heb. Die staat gewoon staat op YouTube. Stuur mij die even door. Dus 1 miljoen keer bekeken. Ja, dat jongens. zeker. Ja. 1 miljoen Dat is keer. grappig. Maar ja, die shorts zijn ook al bijna. Die shorts zitten ook Ja. goed. Bijna Ja. wel, ja. Maar even terugkomend. Ik merk, en dat is hetgene wat meester Ron denk ik nog beter doet dan zoals ik het doe. Ik denk dat ik een voorbereide omgeving heb in de klas. Ik probeer toffe ideeën neer te leggen. Maar vervolgens laat ik het een beetje lopen, waardoor het vaak ook niet gebeurt. Ja. Dus ik moet misschien daar weer wat meer kaderen, zodat ik zeg, nou, dit gaan we doen. Of dit gaan we doen, maar je gaat een van die twee dingen sowieso doen. Ja. En ik laat het dan iets te vrij. En ik denk, daar ging het toen ook mis bij die filmpjes. Ik maak maar een leuk filmpje van 1000 corona en dan zie ik het wel komen. En ik kreeg daar maar een paar filmpjes terug en daar moest ik dan maar iets van maken. Dus dat was, Ik heb volgens mij ook nog wat opgestuurd. ja, volgens mij wel. Maar goed, dus, Over school gesproken. ja. Ik ga even een shout-out doen. Hoi Zavi. Ik kreeg vanmorgen te horen van mijn stiefmoeder dat mijn zusje altijd luistert naar de podcast op tekenen. Of met tekenen op school. Oké. Dus, Ik ben benieuwd wat ze gaat tekenen op deze podcast. ik ook. Dat in een volgende... Ja, ze is nu bij aflevering 2 of 3. Dus het duurt nog wel even voordat ze hier is. Ja, rond de kerst. Rond de... Ja, ik weet niet, maar ze luisteren altijd tijdens tekenen. Dus ik denk dat dat nog wel even Die heeft duurt. dat meisje ook eerder even een tekenblaadje. Ja, toch. Maar als je dit een keer hoort, dan verwacht ik wel een coole tekening. Ja, nee, ik ben wel benieuwd naar de tekening. Of Ik je ook. kunt ons ook tekenen. Ja, tekenen onze 3. Dit. Bij deze. Ja. Ja, ze luistert op Spotify, dus ze ziet het niet. Maar Moet kunnen. dit moet kunnen. Er zit maar wat. Ja. Wat is trouwens ondertussen te zien eigenlijk? Op dit moment is het blauw. Het mag alles zijn, toch? Nou, Jeroen, wat wil je zien? Nou, alsof we in een of andere relax resort zitten of zo. Even, het is koud buiten. Het is flink Ja, koud. dit En is dan wat met een chill. Hawaii liedje op de achtergrond. En dan we zeggen, Ja. wat zitten we dan? Hey, die Gandalf. Zitten we ineens in de mijnen van Moria. Holy shit. Daar is het koud volgens mij. Denk je Daar niet? is het denk ik wel koud. Ik Ja. denk dat Waarom hij denk je dat die heel koud dwergen zo dik zijn? Ja, dat denk ik ook. Ja, allemaal vet. Ja. En baarden. En baarden, ja. Jij kan met je haar ook een mooie baard maken, toch? Toch? Of, zou je ook wel toch? Hij zou ook wel een goede Gimli kunnen zijn. Met die muts nou erbij. I never fought alongside with an elf. En dan vind ik jou wel een Legolasje. Zo. Ja, toch? Ja, toch? Wizard Spitse is oren. never late. Frodo Baggins. Nor was he early. He arrives precisely when he means to. To. Ja. Als je één F-bom in The Lord of the Rings zou moeten toevoegen, zou ik hem daar toevoegen. Ja. He Wizard is is never never... late, Frodo Baggins. Nor is he early. He arrives precisely when he fucking means to. Maar zou je hem dan niet plaatsen bij You Shall Not Pass? Ja, op zich. Maar dat zou weer te voor de hand liggen misschien. Ja. You shall not Of My Precious. Zo, ja. Daar kun je echt oneindig wel... In de fucking Buckleberry Ferry. Ik vind trouwens nog steeds dat Elrond mede verantwoordelijk is dat het niet goed is gegaan. Hij had die gast gewoon, Isildur gewoon... Bro had Isildur gewoon moeten dropkicken. Ja, die had er gewoon even die berg moeten duwen. Op zich, hij stond er ernaast. Jongens, jullie zijn weer aan het spoilen.
Als je de derde Lord of the Rings nog niet gezien hebt, het is Ik heb 2023. nog Die nooit films zijn al Lord of 20 the jaar Rings uit. Ja, maar dat is het begin van deel 1 is het een soort van Mijn flashback. vader is helemaal gek van... Ik was heb nog 8 nooit- toen ik die voor het eerst zag. Nee, ik Dat is 10 jaar te vroeg. Mijn moeder was aan het kijken en ik kon niet slapen. Ik ging langs haar op de bank zitten. Ze was deel 2 aan het kijken in dat moeras. Waar Frodo in het water valt met die lijken. Ja, dat is deel 3 volgens mij. Of is dat deel 2? Dat is deel 2. Dat is vlak voordat ze bij Mordor aankomen. Ja, dat is eng. Ja. Nee. Ja, maar ik ben wat dat betreft best wel jaloers. Want dat gevoel wat ik toen had, dat weet ik nog. Ik heb hem in de bioscoop gezien. Ja, jullie Ja. dan niet. Maar dat was Ik heb de eerste, Hobbit allemaal in de bioscoop. Ja, dat was, maar die vind ik tof. Maar ze zijn het net niet Nee. ten opzichte van de Lord of the Rings. Dat is weer wat ik bedoel. Lord of the Rings, sfeer. Hobbit. Spektakel. Maar Heb je weinig Rings of sfeer. Power gezien? Nee, die moet ik nu kijken op Amazon. Seizoen Ik, 2 is ook al uit, maar die schijnen alweer beter te zijn. Is seizoen 2 al uit? Of komt die uit? Oh nee, dat was The Wheel of Time waar ik het over heb. Dat is schijnt ook Het is dat... de duurste serie ooit gemaakt, hè? Ja. Rings of Power. En? Hoe is die? Ik vind hem goed. Oké, nou ik wil hem wel Maar zien. het is, ze schatten hem in eerste instantie op 500 miljoen. De serie. Ja, nu komt hij, hè. Het is berekend. 1 miljard. Voor 1 seizoen. Oké, dat kan ik. Ja. Zijn we stil van, jongens? Ja. Dat is gewoon 90 miljoen per aflevering. Zijn we Ja. stil Ja, dan zit je dan met je €15 budget, hè? Met, Fucking Birdemic. van? Wij hebben 0 budget om dit te maken. nou, je hebt een mooie microfoon die je de hele tijd super ongemakkelijk volgens mij vast hebt. Alsof ik een of ander koekje in de hand heb waar ik niet in durf te bijten. Nou, Nee, daar zit een klein beetje budget, want we hebben deze gekocht. Ja. Ik. Maar kijk, bijvoorbeeld echt de helft is van mij, de helft is van Ozaan. Ja, precies. De helft hebben we gevonden ergens. Zo is het een beetje. Ja. maar ik ben er nooit zo lang gefilmd, zeg maar. Zo lang? Nee, ja. Oh, en hier komt nou een explosie op achteren, of niet, bij dit moment? What? Wow, no sound effects needed. Nee. De Serenity test. Ja. Hallo. Hoi. Zeker. Kom erbij. Sorry. Zullen we het ook even Ik ben Nee, echt- hoor. Gisteren ben ik echt na lange tijd weer eens naar de bioscoop geweest. Ja, welke film had je gezien? Wonka. Hoe is Hoe is die? Ja. Ik ben nieuwsgierig, ja. Ja. Nou jongens, ik heb hem in de Atmoszaal gezien. Oeh, zaal 1 toch? Ja, zaal 1. All around you, hè? Ja. Wonka Nee, is dat wel is zo'n echt zo'n musical film waar om de 10 minuten een veel te vrolijk liedje wordt gezongen. My dad died, my mom died, I'm one fucking orphan. Maar daar hebben ook de oude liedjes zitten. Hebben ze Ja. Zitten die erin? De oude Ja, de liedjes echte zitten- oude liedjes. Van echt die eerste. Van de Oompa, Loompa, Loompa, die. Ja, die I zijn got a pump. Ja, die, ja. Maar dat door Hugh Grant gedaan, toch? Ja, echt wel leuk. Had je dat gezien op nu.nl? Hugh Grant was een eenzame Oompa Loompa. Niemand praatte hem op set, tegen hem op set. Echt niet? Dat stond laatst een keer op nu.nl en de caption was Hugh Grant was een eenzame Oompa Loompa. Dat is wel een Ja, hele... maar hij was ook best wel eenzaam in de film ook, was hij ook eenzaam. Ja, hij was ook de eerste Oompa Loompa, dat was ook wel een beetje. Maar Het verhaal speelde zich... in a world of pure imagination. Die kon er ook in. Ja, nee, maar dat vind ik dan wel mooi ergens, dat ze dat dan wel... het kan heel goed uitpakken, zoiets. Het kan ook heel slecht uitpakken. Maar volgens mij wordt hij wel goed beoordeeld. Dus ik heb een... Ja, en zeker die, hoe heet die acteur nou? Timothy Charlemagne? Chalamet. Chardonnay? Timothy Chardonnay. Hij heeft wel lekker gespeeld inderdaad. Ja, want ja, Johnny Depp toen als... Ja, Johnny Depp. Die vond ik heel goed hoor. die past weer in die Johnny Depp, film. dat was zo Tim Burton. Ja, dat is zeker waar, ja. Ja. Ja, Maar ik vond de Oompa Loompas en die van Tim Burton ook al gewoon fucking geniaal. Die waren wel grappig, ja. Dat was ook één en hetzelfde mannetje. Ja, En, die ja. eekhoorns, die vind ik geniaal gevonden. Maar die zit ook vaker in zijn film, hè? Die films, ja. Sowieso, die maar omroepen. ik vind, fun fact, de eerste, volgens mij was dat echt nog Wonka and the Chocolate Factory of Willy Wonka and the Chocolate Factory of zo. Daar zit op een gegeven moment dat schuim in. Zoiets. Dat is gewoon puur asbest. Echt? Ja, die acteurs leven nog. Maar die zijn wel allemaal ziek geworden. Er zit wel ook een hele enge scène in trouwens, in die oude... dat ze in die boot... Ja, Oh, ja. dat is echt een psychedelic shit. Ja, is dat is helemaal te dat, space in die boot. Dat die helemaal en die Wonka zitten maar gewoon heel chill. Zitten daar helemaal... wie is dat ook alweer? Die Gene Wonka? Wilder, toch? Of Ja, Gene Wilder, ja. Ja. Een Gene in ieder Maar geval. dan, als ik nu terug Ik zou denk, zeggen dan Gene Simmons, maar zijn dat is wel anders. beide Wonka's in de film wel echt verschillend. Het is wel echt een hele andere Wonka opeens. Maar Want dat- die Wonka van die OG Shaki en chocolade is lekker relaxed en al, maar
Tot hij op het einde helemaal uitflipt, hè? Ja, dat is Kon die wel heel goed, hoor. Maar dat was wel gewoon een goede film. Nou, ik ben wel nieuwsgierig, ja. Want, Hij is wel, het is wel echt zo, mogen iets minder liedjes, iets minder vrolijk, iets minder minder maar iets minder alles, maar... Maar je gaat ze altijd, dat is soms ook wel een nadeel, dat je altijd gaat vergelijken. Ja, net zoals iedere nieuwe Batman film waar weer de Joker in zit, ga je alle Jokers met elkaar vergelijken. Ja. Wie is de beste? Wie is de beste Joker? Nou ja, weet je, ik ben echt oprecht. Toen ik hem voor de eerste keer zag, vond ik Joaquin Phoenix vond ik absoluut. erg goed. Terwijl ik Heath Ledger ook super tof vond. Ja, Jared Leto, daar moeten we het maar niet over hebben. Nee. Maar ik ben ook wel nieuwsgierig naar die gast die nou in de Batman 2, zeg maar, nu met Robert Pattinson die Batman gaat spelen. Ik weet hoe die bedoelt. dat gaat. Alleen ik ben even kwijt wie dat is. Ja, Barry nog iets? Ja, ik dacht dat hij Barry heette, maar... Dus maar daar ben ik dan wel nieuwsgierig naar. Maar aan de andere kant, dan krijg je weer kritiek. Ja, er zijn wel heel veel Jokers nu. Ja, maar je hebt ook, als je naar de animated gaat kijken, zijn er nog meer. Mark Hamill. Luke Skywalker is de Joker geweest. Die Mark Hamill zit trouwens ook in, wat ik net zei, The Fall of House Usher zit hij ook in. Dus, maar toffe acteur ook. Ja, vind ik een goede acteur. En als je hem alleen kent van Star Wars, denk je, Hij wat heeft een ook een doetje. goede stem, vind ik. Ja, hij heeft een hele goede stem. Hij is echt goed. Ja. Nee, zeker. Wat vinden we van de Star Wars reboots? 7 tot en met 9. Ook heb ik Star Wars nog nooit gezien. Lord of the Rings nooit Force gezien. Awakens, Rise of Skywalker. Kijk, het begint met nostalgie. 4, 5 en 6. Dat is gewoon pure nostalgie en daar is het ook allemaal mee begonnen. 1, 2 en 3 waren gewoon niet zo heel... Ja, die waren oké. Waren oké om het verhaal af te maken. Ja, oké, om dat gat van 1, 2 en 3 op te vullen. Ik heb nog nooit zoveel zin gehad in een film toen die trailer van The Force Awakens uitkwam. Met alle muziek erbij. En dat Chewbacca er weer in zit. En Harrison Ford als Han Solo die dan zegt... die deed ook weer van zijn spelen. Ik krijg gewoon kippenvel van onderaan als ik het hoor. Maar toen kwam die film en dan dacht ik... Ja, leuk, maar... Ik vind The Force Awakens wel veruit de beste. Van die 3 vind ik het? Ja, zeker. Want ik vond die allerlaatste, die vond ik... nee, dat kon ik wel een beetje janken. Dat heeft Star Wars kapot gemaakt. Kylo Ren, ik vecht al 2 films tegen jou. Maar weet je wat? Ik ben eigenlijk verliefd op jou. Wow. Ja. En ook Emperor Palpatine is terug, want we gotta milk the money cow, baby. Ja, nee, maar wat dat betreft doen de series het wat beter weer. De Mandalorian. Ik vind de Mandalorian geniaal. Ja, die is tof, maar ook die andere. Ik heb hem nog niet gezien op Disney+. Ashoka. Volgens mij die, ja. Nou ja, goed, in ieder geval, er zijn en ook de animated series, die doen er schijnbaar ook. Die heb ik wel gezien. Bad Dus Batch en gelukkig maar, want als je het alleen maar van de films moet hebben, dan zouden die het kapot gemaakt hebben. George Lucas heeft dat heel slim gedaan toen dat tijd, met Star Wars 4, toen die uitkwam. Die wou namelijk niet betaald worden zo, maar die wou franchise-rechten. En dat hebben ze toen zo gedaan, want dat was toen nog niet heel normaal voor films om tweede delen en merch te krijgen. En die vangt dus gewoon nog steeds volgens mij 50-60% van alles. Nou, George, goed geregeld, jongen. Dat is, ja. Maar ook, was het dan niet het verhaal dat hij begon met deel 4, omdat het qua dingen die hij in zijn hoofd had, van deel 1, 2 en 3, dat het budgetair gewoon dat was er gewoon nog niet. Die effects waren er nog dus niet. Dus daarom dacht van, vooral omdat dat met die droids was en zo. Ja, dat kon hij niet maken, zeg maar. En 4 kon hij dan wel maken. 4 kon hij wel maken, ja. En dat heeft uiteindelijk heeft het heel goed uitgepakt dat het ook nog een soort van dingetje was. Ja, en die gast die de stem doet van Darth Vader in 1, Earl, die doet nog steeds overigens. James Earl Jones, of weet je? Zoiets, ja. Die wou niet gecredit worden. Die leeft niet meer, toch? Die speelt ook Mufasa. Mufasa. Ja, volgens mij heeft hij in een van de laatste Star Wars dingen heeft hij nog zijn stem gedaan. Ja. Is het ook een Coming to America trouwens? Maar goed, ja. Maar die wou niet gecredit worden in de eerste Star Wars. Omdat hij dacht dat het ging floppen. En hij wou daar niet mee. Hij wou niet dat zijn naam daarin stond. Nou, grappig dat je dan in zo'n film hebt, heb je degene die uiteindelijk, als dat masker afgaat, dat is een acteur. Degene die gedurende de scènes de hele tijd de rol speelt, dat is een acteur. Dat is weer een andere acteur. Ja. En de stem is weer een andere acteur. Dus het wordt eigenlijk het ene personage gewoon... Dus die 3 dingen is 1 ding inderdaad. Ja, Darth Vader wordt dus gewoon gespeeld door een Britse guy in de eerste. Ja. Daar zijn filmpjes van. Ja. Waar het in plaats van de stem van James Earl, wie dan ook, is het dus die guy. Ja, take her to the Death Star. Ja, maar ze moeten dit wel even zeggen. Ze kunnen niet zo silent acteren. Dus er is iemand die dat moet invullen. Take her away. Ja, dat is heel grappig. Ja, dat klopt. Ja. Trouwens, Predator, ken je die? De oude Predator? Ja, weet je wie in het allereerste Predator-pak heeft gezeten? Jean-Claude Van Damme. Serieus? Ja, hij is de allereerste Predator. Dat is wel fucking dik. Tenminste, er zijn foto's ook van. Ik weet niet of hij dat de hele film heeft gedaan, maar Jean-Claude Van Damme
Die zit dan op een gegeven moment met Ik vind het wel grappig. Nu in die nieuwe Star Wars zijn heel veel celebrity stormtroopers. Oh ja. Ed Sheeran is een stormtrooper geweest. En Ja, Daniel Craig. Daniel Craig ook, ja. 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 Dus dat is wel grappig. Gewoon zo, weet je bent toch niet herkenbaar. Dus. Nee, heel vet, heel vet. Maar ja, tegenwoordig doen ze ook wel vaker de helm af, hè, dus de stormtroopers. Dus, nou ja, blijft mooi. Ik bedoel, ik ga er ook wel goed op franchises, toch? Ja, sowieso. En als straks Harry Jurassic Potter weer Park. opnieuw door HBO, dat ze er een tv-serie voor gaan doen, dan ga ik het ook gewoon kijken. Ik bedoel, Ja, Pirates of the Caribbean. Johnny Depp komt misschien wel weer terug. ja, De rumors zijn weg dat hij misschien ja, wel goede weer zet. Ik terugkomt. bedoel, ja. Het is niet vervelend om naar Ik te weet niet, kijken. ik vraag me wel af wat ze me gegeven hebben dan. Want hij zou het niet doen voor $1 miljard en 500 alpaca's. Ja, toch het schip dan misschien. Ja. Ik weet Eerlijk. Zo'n Black Pearl. Zo. Ja, dit is mijn schip. De meeste mensen kopen een jacht. Ik heb de Black Pearl. Ja. Ja, Johnny Depp, ja. Maar sowieso, als je kijkt naar Davy Jones. Wanneer is die film uitgekomen? 2012 of zo? Ja, dat is zo onwijs goed gedaan voor die tijd. Absoluut. Oh, absoluut. Ook die acteur, weet je ook weer, die is ook goed. Die zit ook in Love Actually. Met de kerst kan je die film ook zien. Dat is de ene die dat liedje zingt, dat kerstliedje waar jij de F-bomb zo vaak wil droppen. Dat doet hij dan bij I see it in my fingers, I see it in... Daar zingt hij. Ik ben even vergeten wie dit is. Ja, hoe heet hij? Nou, komen we nog wel op. Maar goed. Ja. Hier staat hij. Ja, tegen de tijd dat het gemonteerd is, dan staat hier de naam van de... Ik kan tegen de tijd dat ik ga monteren gewoon googlen. Wie speelt Davy Jones? Misschien weet ik het. Ja. Ik vind Davy Jones ook wel een gekke vijand eigenlijk hoor. Ja, met die tentakels. Met die tentakels en dat Dat piano-melodietje. Ja, dat onheilspellende melodietje. ja. Ja. Wat vind je eigenlijk de beste film die je ooit hebt gezien? Zwijgrecht. Die is Nogmaals, dat wordt mij zo... Is die van Carrie Sleen? Dat wordt mij zo vaak gezegd, maar dat is net als bij muziek. Wat is je favoriete nummer? Wat is je favoriete... Kun je niet zeggen. Dat kan ik niet boven... Ik zet dingen naast elkaar dan. Maar ik ga niet dingen Nee. boven andere... Nee, snap ik. Dat heb Het ik ook. hangt ook van Hou het niet van. moment of dat je Ja. kijkt, hè? Ook. En hetzelfde met een liedje. Ja, Als je een liedje ik luistert. heb geen favoriete Nee, artiest op dan dit heb je moment. daar zin in, dan heb je daar zin in. Dus. Soms ga je gewoon op een bepaald moment heel erg goed op een bepaald nummer. En dat kan zomaar een week later anders zijn. Ja, absoluut. Ja. Nou, artiesten, ja, nou, dat weten jullie inmiddels al. Dat Kan is je- ook niet meer... Kan je, wacht even kijken, in Noord. Had je dat gezien? North heeft haar eigen liedje. Ja, dat staat. Dat heb ik meegekregen, ja. Ja, dus hij is nog niet zo... Dus ik mag Maar een klein is haar stukje naam laten echt horen. Northwest? Ja. Dat vind ik echt kindermishandeling. Ja, eigenlijk. ja. Daarom, Ja, het is Northwest, North Kardashian West. Oké. Zit Maar dat er ook nog tussen? ja, hij is nog weet niet, toch dus dat- dat weet we toch niet kunnen dat geen het gevonden copyright wordt. krijgen voor nu, maar... Don't tryna test me. It's gonna get messy. It's gonna get messy. Trouwens, dat is wel jammer. Kanye heeft gezegd, ja, 15 december komt zijn nieuwe album uit met Ty Dolla $ign Vultures. Dus niet gebeurd. Ja, ik zei het is nou nee, het is 23 december. Het is 23 december. Op zich was het, want letterlijk al zijn albums zijn te laat uitgekomen, alles. Ja, maar ja, Madonna wacht ook te lang voordat ze gaat optreden. Dat is ook een stukje sterrenluur. Ja, ik weet niet. Zo'n Madonna... dingetje. Of ze doen dat die- expres, dat ze dan komt het uit en dan pas echt, maar meestal is het echt pas dan een half jaar later tot een jaar later pas dan daadwerkelijk uitkomt. Dus ja, dat is wel... Madonna die komt ook altijd pas een jaar later als ze gaat optreden. Ja. Ja, nee, zeker. Ook in de Als je kaartjes Ziggo hebt voor gewoon, dit hè? Die jaar, was ook dan kun je gewoon te volgend laat. jaar- Ja. Ik vind daar wel wat van hoor. Jullie niet? Ze heeft vind daar daar wel wat strepen van. aan de ene kant misschien wel verdiend in het verleden, maar aan de andere kant hoeft het nog niet. Maar Madonna kan ook niet zingen. Madonna is gewoon een ontzettend goede Ik entertainer. wist nog toen bij het Songfestival dat echt helemaal misging volgens mij. Ja, misery. Ja, treurig. Overigens wel een lekker liedje hoor. Nee, maar dat is wel. Ik bedoel, ik kan best wel naar liedjes van haar luisteren. Oh, absoluut. Ik heb geen moeite met muziek van Madonna. Maar ik vind haar hele persoonlijkheid, vind ik... Nee, maar het was zo'n mooie echt vrouw. Madonna. Het was zo'n mooie vrouw, die zou zo mooi oud worden. En toen was het zo van, hey, fucking botox. Wat zei je nou? Ja, Ja, we hebben de meeste artiesten toch die... ja. Dat vind ik jammer hoor. Ik vind het ook zonde, ja. de natuurlijkheid gaat er vanaf. Ik vind het eng, soms mensen Ja. die iets te veel aan Madonna die lijkt nog steeds gewoon 20, Hoe oud is zij? 50. die lijkt niet. Ja, nee, maar dat wil ze. Die Dat lijkt wil op ze. een van die horrorfilms waar we net Ja. daar begint ze inmiddels op te lijken. Dat vind ik heel treurig, maar ja, daar kies je zelf voor dan, Ja. denk ik. Ja. Ja, helaas.
Ik vind het wel leuk als die met het Songfestival toen ook echt nog gewoon autotune gegeven. Ja. Ik vind het grappig dat mensen dan in autotune optreden, maar dat ze niet in de gaten hebben dat de autotune nog aanstaat en dan gewoon gaan praten tegen het publiek en dat het dan nog steeds autotune Ik zag klinkt. laatst zo'n filmpje Dat van is heel zo'n grappig. guy die viel of die zat in zo'n touw en die werd opgeteld met autotune. Ja. Zo, oh shit, wow! Ja, dat is heel Ja, maar op zich heeft dat wel van. Ik vind dat wel moet kunnen, Dat toch? is echt grappig, ja. Bij een concert, ik vind het wel logisch dat er ook autotune wordt gebruikt. Jawel. Jawel. De meeste artiesten kunnen echt niet van zichzelf echt perfect zuiver zingen, hoor. Nee, maar het is ook niet erg als een keer een artiest ook een keer een scheef randje raakt, zeg maar. Ik vind het sowieso. Er zijn heel veel artiesten die hebben dan in een liedje een bepaald effect op hun stem en dat hebben ze dan live niet. Dat vind ik dan ergens jammer, want vaak voegt zo'n effect ook wel net iets toe, weet je wel. Maar dan moet je dat ook altijd doen. Maar er zijn ook gewoon bepaalde artiesten die hoeven niet per se dat hele grote, die juist in een klein zaal. Ik vind dat bij Knights of Sidonia van Muse. Ja. Die hebben op een gegeven moment op dat stukje wat meer aan het einde hebben die No one wants to. Ik ben even de tekst kwijt. En dat zingen ze dan echt met een choir. Daar zitten echt 8, 9 stemmen onder elkaar. Maar ja, op het podium zijn die natuurlijk maar met z'n 2, 3. Ja, hij is wel goed live hoor. Ja, die zijn goed. Ik vond hem niet per se interactief. Ja, niet dat ik daar altijd behoefte aan heb. Want soms wil je gewoon ook. Ja, ik vond hem echt goed. Een van de beste live artiesten die gewoon ook echt goed klinkt. Mijn vader heeft ze gezien met drones. In de Ziggo, daar vlogen ze echt daadwerkelijk De met Ziggo drones. De Ziggo drone, ja. Sorry. Ja, Nou, af en toe moet ik er eentje maken. Laatst zei je dat, van dit is echt een chroom die voor me uitkomt. Nou, ik zei dat dus tegen mijn collega waar ik op dat moment mee was. En die had echt zichzelf bijna van de 22e verdieping van Google afgegooid. Omdat hij moest lachen of omdat hij hem zo slecht vond? Die vond het echt heel slecht. Oké, sorry. Ik vond hem wel lachen. En dus hij was echt van, dit is echt... Nou, als mensen in caps lock beginnen te lachen en een berichtje, dan zou het wel heel grappig zijn. Dat, ja. Ja, kijk, als ik dat doe, dan vind ik het ook echt gewoon grappig. Ja. Hey, wat vinden wij van de top 2000? Ja, de eerste 500 zijn niet veranderd. Nee, volgens mij niet. Op 1 nog steeds. Bohemian Rhapsody op 2, Rollercoaster op 3, Hotel California, daarna Piano Man. Daarna is het Nothing Else Matters of Dire Straits? Fix You van Coldplay. Oh, tuurlijk. Daarna komt Dire Straits, of niet? Nee. Nothing Else Matters? Stairway to Heaven, Black, Avond, Nothing Else. Oh ja, de avond van Boudewijn de Groot, Nothing Else Matters. Daarna krijg je volgens mij Brothers in Arms. Ja, gewoon die OG's. Ja. Dus ik heb ook even gekeken, zitten mijn artiesten er? Ja. We hebben maar 15 seconden zo. Anders wordt hij geblokt of zo. Als je er meer dan 15 seconden doet, wordt hij geblokt. Kanye zit er ook een paar twee liedjes in. N-Word in Paris en Homecoming. Ik ben benieuwd naar maar sowieso als jij die opleiding gaat doen. Ik ben wel nieuwsgierig naar je carrière. Ja, ook met Oprecht. Ik vind dat leuk, want dat is wel als je als leraar basisonderwijs dan leerlingen 1 of 3 jaar. Of, hè, nou, ik heb wel, daar had ik het laatst ook met mijn docent. Dat vind ik wel tof om terug, of ja, later te horen. Nou, die heeft dit gedaan. En dan hoop je stiekem dat je ergens door iets wat je hebt gezegd het verschil hebt kunnen maken. Nou, dit staat letterlijk, jouw verschil staat letterlijk vanaf vandaag vastgebrand op camera. Ja. Nee, mijn docent zei dat laatst. Van, ja, ik hoop eigenlijk gewoon dat jij zeg maar, die student wordt, die die regisseur wordt, die mij af en toe gaat vragen om ergens in te figureren. Ja, kijk, het is toch... Shout-out naar jou, Tim. Ja. Nee, maar ik ken Tim niet, maar ik vind het nu al een tof keer. Ik denk ook, misschien klinkt dat ook best wel. Ik denk dat ik echt best wel het in me heb om films te maken. Ja, ik denk het ook wel. Misschien is het dan een beetje van dat kan iedereen wel zeggen, maar ik voel het. Maar ik denk ook niet dat iedereen films kan maken. Iedereen kan filmen. Laten we ook zeggen, ik ben ook best wel beeldgevoelig. Als ik naar een film kijk, ga ik toch kijken, hoe is dat gedaan? Oh, dat stoort me, of is de kadering is net helemaal lekker, de belichting is zo. Nou, wat ik nu heb is, mij vallen dingen heel vaak op. Ja. Ik zit niet te kijken en ik kan je ook precies vertellen wanneer iets CGI is en niet. Ja. En dan heeft mijn vader zoiets van, maar hoe zie jij dat? Ja. En ik ben waar de lamp staat bijvoorbeeld, daar staat de lamp bijvoorbeeld. Ja. Ik had dat laatst een keer en mijn vader toen stond hij op pauze en hij zei, kan je nu vertellen waar die eindigt en waar die verder gaat? Ik zei, ja, daar. Want dit klopt niet. En ook in John Wick, daar was op een gegeven moment de achtergrond van de Eiffeltoren. En hij zei, zouden ze het daar echt gefilmd hebben? Ik zei, nee, want de belichting van de Eiffeltoren klopt niet. Nee, dit is, je bent gewoon echt gevoelig. Je ziet het op een gegeven moment. Ja, maar ook echt als je net zoals in de Lego film heb je die meesterbeelders, die gaan op een gegeven moment de blokjes zien. Dat is gewoon hoe wij filmmakers in elkaar zitten. Maar ook als je bijvoorbeeld echt een dik shot ziet, dan denk ik van, boah, dat is een dik shot.
Ja, nee, maar maar dat is ook. daar kan ik dan ook echt oprecht van genieten. Ik kan me dan ook bijvoorbeeld storen als mensen een film bijvoorbeeld als Oppenheimer zeggen, ik vond het maar een saaie film. Terwijl ik denk, man, je moest eens weten hoeveel liefde en passie, hoeveel werk erin zit om het voor jou mooi in beeld te brengen. Want, Ja, en daarbij heeft Christopher Nolan ook voor het eerst iets gedaan. Normaal doet in Hoyt film. alles. Nee, niet zo. Ik weet je wie Hoyt is? dat is die camera, dat is die Nederlandse camera. Ja. Ja. Maar wat er gebeurd is, dit is de eerste keer, dit heb ik ook al in de filmpodcast verteld, dit is de eerste keer dat er zwart-wit gefilmd is met een IMAX-camera. Ja. Ja, maar dat is toch tof dat je dan... Ja, Adele heeft het 1 keer in een videoclip gedaan, maar was ook IMAX. voor het grote scherm was het de eerste keer. Ja. Ja, nee, ja, maar wat jij dus hebt, dat kan ik wel waarderen. Dat je gewoon weet, kijk, sommigen zeggen ook Quentin Tarantino alleen maar gewelddadig, bla bla bla. Maar ik denk, nee, hij maakt, ja ook, er zit geweld in. Ja, dus vooral actie. Christopher Nolan is echt wel... Maar wat ik waardeer is, ze proberen iets. Ze proberen het publiek net wat meer mee te trekken met originaliteit. Dan dat, wat ik dus in het begin van maar deze dat is podcast ook, zei. iedereen heeft zijn eigen ding. Wat jij zegt, Daarom kan Quentin ik zo- Tarantino die heeft vooral actie. Ja. Christopher Nolan die werkt heel goed met het inspelen op hoe dingen werken. Kijk Of naar een een- Interstellar, kijk naar een Inception, kijk naar een Je Tenet. gaat daarover nadenken. Hoe, Steven Spielberg die weet de perfecte ratio te vinden tussen sfeer, liefde en verhaal. Kijk naar Jurassic Park, kijk naar een Back to the Future, weet je wel. Wes Anderson. E.T. E.T., ja, precies. Ja, Wes Anderson is ook een uniek geval. Ja, Wes Anderson die heeft echt... Zijn stijl is gewoon Wes Anderson. Ja, dat is gewoon... hij is een concept op zich en je houdt ervan of je houdt er niet van. Nou, dat is het altijd. Ik vind het Asteroid geweldig. City, heb je die gezien? Ja, Asteroid die City moet ik vond ik heel goed. Die ja. vond ik heel goed. Goeie Grand cast. Budapest Ja. Hotel. Ja, Ja, en ook die met Fantastic met Mr. Fox. Ja. Fantastic En met Mr. dat Fox kamp, ook, hoe heet ja. het ook? Met Bruce Willis en met Edward Norton. Ja, dat is ook een film. Ja, met dat scoutingkamp. Ja, die vond ik weet ook ook wel bedoeld. tof. Ja. Ja, ik weet, ik heb Ik hem moet er nou alle toevallig... drie niet op. Nee. ik heb die echt hier staan. Ik heb die laatst ook nog gekeken. Dit wordt versneld afgesloten. Nee. Dan kan je wel heel gewoon pijn laten leiden. Moonrise. Moonrise Kingdom. Moonrise Kingdom, ja. Maar hij heeft nu ook die 3 shortfilms op Netflix. Op Netflix Die inderdaad. schijnen tof te zijn. Ja, Ik heb ze zelf nog niet gezien, maar die schijnen wel goed te The zijn. Wonderful Story of Henry Sugar. Ja. Dat vond ik ook echt Ja. goed, ja. Nou ja, weet je, en dat kan ik waarderen. Gewoon regisseurs die gewoon bij zichzelf blijven en die zich niet gek laten maken van het publiek wil dit zien. Ja. Maar dat is wat Marvel en Disney een beetje waar ze... Ik zeg niet dat ze Disney is helemaal... alleen nog maar bezig met fanservice eigenlijk. Ja. Ik zeg niet dat alleen maar troep is wat ze maken. Ik bedoel, volgens mij Loki moet ik nog zien, maar die wordt dan Die wel... vond ik heel goed. Die is dan weer heel goed beoordeeld en die wordt, volgens mij is die ook goed. Loki maar heb ik er is samen ook met mijn heel vader veel... gekeken. Ja? Ja. Oké, tof. Maar dat is wel denk ik een beetje het probleem. Dat niet iedereen zich meer zichzelf durft te zijn in een grote filmwereld. Hoe je Ja. iets wil maken. Omdat je continu een product Ja, en maakt. dan heb je toch die paar die er wel... Ja, een Wes Anderson en Christopher ja, Nolan. precies. En, Die er echt uitspringen. Ja, van, Maar ik vind dat ook qua filmmuziek. De filmmuziekindustrie Ik heb het is idee eigenlijk dat- gewoon... heeft een hele tijd was die gewoon overheerst door Alan Rickman, Hans Zimmer... dingen die allemaal voor die westerns van alles gedaan Ja, heeft. Ennio Morricone. Ja. Van die Als grote ik het goed uitspreek. producers. Maar nu krijg je een Ludwig Göransson. Voor Tenet heeft hij gedaan, Nou. voor Venom, voor Oppenheimer. Dat zit zo goed in elkaar. nee, zeker. Zeker. Ik heb ook het idee dat Wes Anderson die gebruikt voor meerdere films dezelfde Ja. teamsong. Of ja, hoe heet dat Ja. dan? Background music. Dus dat vind ik ook wel echt... En ja, hier hoe heet het nou? In zijn kaders, het is heel symmetrisch. Ja, nee, Dat zouden ook andere regisseurs niet doen. Ieder stil van de film Of wat zou een hij schilderij doet kunnen met zijn. ja, dat die weet je. fans en zo, dat zie je ook geen andere regisseur. Als je bijvoorbeeld in een gesprek, dan kut je van. Maar hij doet letterlijk gewoon die fans Ja, en zijn... ja. Nou, hij heeft een stijl die gewoon leuk is om naar te kijken. Ja. Als je dan een filmliefhebber bent. Ja, en ik vind het goed, leuk dat zijn shots zijn eigenlijk altijd statisch. Ja. Daar zit heel weinig beweging in. En dat heeft wel gewoon wat. Ja, dat geeft het een heel homey gevoel eigenlijk. Als er Alsof je er iets gebeurt, zelf maar hij staat. heeft best wel beweging in zijn beeld. Maar als er dan iets gebeurt, dan is het stil inderdaad. Ja. Maar bijvoorbeeld, hij is ook wel bijvoorbeeld, dan gebeurt er daar iets. En dan schuift hij de camera en dan gebeurt daar. En Ja. dan gaat de camera weer even wat verder. Dat vond ik bij Asteroid City ook. Ja, dat was bij Asteroid City ook best wel. Maar Ja. daar moet je echt goed over nadenken. En dan moet je ook je acteurs precies hebben. Hoe ga je, en dat moet ook in één keer goed zo'n Ja, scène. dus dan, ik ben ook wel van de internetgeneratie. Ik kan ook wel eens iets afkraken van achter mijn computer dat ik iets niet heel goed vind. Hey, ik nou een lampje uit. Weet ik niet wat dat Zit het erop? Ik weet niet.
Nou jongens, dank je. Nee. Maar uiteindelijk komt het er toch op neer dat je gewoon, als je de liefde proeft voor wat iemand heeft gemaakt, het is zo makkelijk om iets af te kraken. Ja. Maar je kan ook denken van, nou, die heeft er toch zijn uiterste best voor gedaan. En die heeft, Ja, absoluut. Nee, daar gaat deze dames podcast en heren, dank jullie wel voor het kijken, voor het luisteren, voor het aanhoren van ons fantastisch gezeik. Met onze prachtige gast. Met onze prachtgast, Steve Jeroen Jobs. Boy. Jeroen. Ja, met mijn kooltrui nek, ja. Dankjewel. Ja, Steve Jobs met haar. nog wel. Nog wel. Ga jij kaal? Dat weet ik niet, ja. Volgend jaar, Jeroen gaat kaal. Dit is overigens de laatste aflevering van 2024. Ja, dus we gaan ook even de ook wel bekende kerstgroeten doen. De kerstgroeten, dus komt de grap van het jaar. Wil jij hem doen? Weet ik niet, wat is de kerstgrap? Nee, gewoon de grap van het jaar. Oh, de grap. Het is december, je ziet mensen voor het laatst dit jaar. Even Je terug gaat ze op volgend jaar pas 2023. weer voor het eerst zien. Wat zeg je dan? Er is veel gebeurd. Oh ja, ik zeg altijd een goede roets op het einde. Oh ja, oké. Ik wil tot volgend jaar. Tot volgend jaar. Zo simpel was het. Het is Tot zo volgend vol- jaar. ja, zo. Oké, nou, tot volgend jaar. Ja, nee, maar Dankjewel, Jeroen. oké, als we dit jaar even raten op een schaal van 1 tot 10. Wat Nou, we vond je zijn dit pas jaar? vrij laat in het seizoen begonnen. Maar ik vond het een goed jaar. Maar in het algemeen het jaar, wat überhaupt is gebeurd dit hele jaar. Ik vond het een goed jaar. Dat was wel een lekker 2023 is jaar. een goed Maar jaar. toch voel ik 2024 wat beter. Ja, absoluut. Dat voel ik. Ja. Ik ben trouwens op een gegeven moment, wordt mijn zoon geboren in 2023 of 2024. Ja, ik ben ook... Dus dat is dat is ook wel spanning. afhankelijk Ja. van hoe ik het... Maar ook hoe... Wat wel een voordeel is, als hij nou geboren wordt op 31 december, Ja. dan hoef je dus nooit iets te regelen. Want dan zeg je s'avonds, nou kijk, we hebben met de hele buurt afgesproken dat we 4 gingen vieren. Ja, dat had hij 2-3 jaar en daarna kotst hij uit omdat Ja. je die opmerking weer maakt. Maar ja, we gaan het zien. Maar Als- jij zou dat wel elk jaar doen. Ik hou van clichés, dus als hij maar gezond is, toch? Dat is als hij maar gelukkig absoluut. wordt. Dus, Dames en heren, dankjewel Ja. voor het kijken, dankjewel voor het luisteren. Like, abonneer, al die dingen. En tot volgend jaar. Tot volgend jaar, jongens. tot volgend jaar, jongens. Houdoe. Joejoe. Doei. Moet ik blijven zitten of... Nou, mag je Dat zelf. vroeg Brolen ook. Brolen ook. Jullie lopen weg, maar ik Ja. zit hier nog. Oké, ja, ik ook.